in Drielst, bij de houtmoenen De Rad. En dit is een stukje Zuidwest-Friesland. Nou blijkt uit onderzoek dat in Zuidwest-Friesland de meeste huisartsen binnen. Dat kan maar twee dingen betutten. Of alle mensen meer hartstikke zoen, want het zijn een heel soort huisartsen. Of ze binnen zo vaak ziek dat ze een huisarts nodig hebben. Ach, weet je wat? We checken het even, we loeken de koelkast in en dan zien we even wat eten ze hier eigenlijk. Nou, pas maar op dat je geen klap van de moeder krijgt. Nou, mooi hè, die moeder. Wist wat ik doe? Ik bel hier even bij de moedersvrouw aan. Hoe ging net zo vier erin? Die heeft vast ik een koelkast, zoet net? Nou, dat is wel heel makkelijk, Ruitse. Maar nou hopen dus dat er in je thuis is. Zontje 111. Oh, dan hield hij het niet. Ja! Ja, Nou, goeiedag. Ja, ik ben Ruitse en wie ben jou? Tineke. Tineke. Ja. Tineke, ik wil graag voor de eten sieren. Nou, Ik kom krijg uit de moeder, ik denk, hoe ging het zo vier erin? Maar voor die wil eten sieren, hè? wij krijgen pannenkoek nog. Nou, dat is weer altijd voorgerecht. Maar mooiste wel weer niet. Ja? Mag ik echt naar binnen komen? Maar wordt het nou... Nee, het wordt net opgenomen. We sturen niks uit. Ik ga helemaal niks bij me. Dus ik maak het waar maar alle dingen die staan in huis hast. Nou, oké. Nou, in ieder geval een pannenkoek. Ja. Ik weet net dat ik het gebruiken niet, maar ik wil oeze graag een machine in die koelkast. Ja, dat kan. Maar dat? Ja, zeker. Het is wel brutaal, maar mij wel. Ja. Komt-ie. Nou, daar ben ik klaar voor. Het is echt alle keer in stijl, hè? Zelfs het handgreepje van de koelkast. Ja. Molen gezaagd hout. Molen gezaagd hout. Zeker weten. Ah! Dat is krijg boodschap niet. Ja, even naar de markt slaan. Dat treft. Hoe blinder. Oh. Nou, die kennen het als het ziet werken. Ja? Laten we even verder zien, omdat dus neus lang is dan niet wat in de boodschap binnen. Heb ik een? Hier hebben we al een. Verse gember. Ja, Waar gebruikt ze verse gember voor? voor in de thee. Vertel maar, wat is de zoen on gember? Ja, google je, hè? De telefoon, google je even. Nou ja, het is zoen. Het is zo'n en lekker. Ja, maar we hebben niet alles, hè? Ja. Zo, hier. Gember in de haché. Ik weet het niet. Ah, 2. 12 van eigen kippen. Oh, dan lijst je hier altijd zo op. Ja. Per dag. Dus deze is een beetje van man die waar ze toen vreet. Dat is toch? Man, je tieze mensen tongetje vreet. Sinaasappeltje. Heb je gekregen? Sinaasappel en gember, zullen we het leggen weg? Vast. Dat is mij net vrij. Dat is de kak. Oh! Nee, liet hij dat net was, sinaasappel en gember? De vriezer is je grootste vriend. Werk ik weer. Even zien. Bladerdeeg. Ja, bladerdeeg. Wat is dit? Dat ben baaien uit de tuin. Baaien uit de tuin, zei ze. Ja. Baaien, dek is het mooi. Hoe blinder. Hoe blinder, hoe blinder, hoe blinder. Dit is een ware schatkamer. Is dit? Ja. Hij zat volle spullen, weet je het nog? Kom op, Spanninga. Hij is net de hele dag de tijd vanzelf. Het is al heel lekker. Maar ik ben benieuwd als dit dat broeks wat sterf van maakt. Dit maakt ik, u maakt het. Want dit zit net voor niks aan nog in de koelkast. Want dat wist net eigenlijk net was de mama. Nee, precies. Dit we eerst eventjes naar Marit zien. Want je weet het, als je die vragen inzien, kan je een leuk barbecueboek winnen. Ik ben natuurlijk net altijd op het wetten. En ik hou van lekker eten en ik neem ook wel eens een snack. Maar waarom ben Nuten nou zo gezond als snack? Is dat A, omdat Nuten het cholesterol naar beneden helpt? Is het B, alleen als er zout op de Nuten zitten? Of is dat C, omdat er geen calorieën in Nuten zitten? Als kans maak je worst op dit heerlijke boek van Ruitse, stuur dan in antwoorden naar frieslandzoen@omroepfriesland.nl.
Dan heeft dit fruit heeft in de vriezer staan. Dan komt dit eigen tuin. Vind ik echt super, vind ik dat. Ja, en lekker. Ja, de jetbaaien. Dus daar gaan we wat mee doen. Nou, dan doen we dat fruit. Dan maken we dat sap gebruiken we. En dan hebben we een lekkere saus. Maar het fruit bewaren ik. Dan voel ik dit in de koelkast. En toen dacht ik, ja, dan vol het kwartje. Wist wat ik dacht, we gaan een mooi kastflapjes maken. Dan doen we dat jaren erop, want dan strikt dat mooi aan en dan giet het kleuren. Het eiwit gebruik ik van die eigen eieren. En dan hebben we een heel lekker dessert. Maar een beetje crème fraîche en je wordt ik gember, hè? Ja. We jou de aflevering een beetje pit. Dan maakt wat gember in. And at a show on Tuesday, she was in her mindset. Tempered furs and spangled boots. Looks are deceiving, make me believe it. And these tiresome paper dreams. Paper dreams, honey. Boter erin, er is niet nog wat boter in de koelkast. Nou? Boeter? Zo. Echt? Kind dat samen? Ja, boter het orenvetten. En die zijn eigenlijk wel zoen, wisten ze dat wel? De New York Times, wist je wel? Dat is Ja? of de Time of zo wat, dat is zo'n hier hier een pak boter op de voorpagina staan, maar een hele dikke krul erop. Boter is zoen, alle boeren blij. Ho, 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 ho. Net de volle suiker. Nee, maar het is een dessert, daar moet ik een beetje suiker in zetten. En hier krijg je de molen, draaien. Oké, en dan komt de... Nou, dan moet je even een afstand nemen, dan gaat het spettering. Denk erom. Tje, nou krijg je karamel, Dit is karamel, ja. Karameltjes voor. Fruit erin. Dus nou even een koortje letten. En dan gaat het binnen. Dan hebben we een super sausje. En dan zeven we het even, Dan zeven we het even, dit. En dan word ik als dit clear is, dat is clear, word ik eigenlijk niet één ding aan. Even die eiwitten opklappen. Ja? Als je het op een holle gaat en het valt er net uit, dan is het clear. Wat een vertrouwen. Waar is Simon? Ik ben die vrouw aan het eten zien. Oké. Weet je, man? Weet je? Dan maak ik nog een dessertje, maar ik wil graag even zo'n brander hebben. Zo'n verfbrander of een gasbrander. Houtmolen en vuur. We hebben hier al de standaard gasbranders liggen natuurlijk. Nou? Dat snap je wel. Hier luidt er altijd in standaard. Ik hoop dat je wat markeert. Kan ik even testen? Nou, net in de molen. Hij doet het. Hij doet het. Mooi. Nou, dan kunnen we nou het dessert aanmaken. Nou, wat vies ervan? Dit ziet er heerlijk uit. Ja, leuk hè? Is dat toch? Waarom is het nou brand? Ja, nou tje. Hier zit zoeken in, dat is er niet hier. Ja? En dan komt die brander van Simon. sorry. Ja. Erdoorheen. Ja, en dan krijg je die zoeker die gaat karamelliseren. En dat is lekker. Het is ook decoratief. En wat ook wichtig is in dit gerechtje, is er zit een soort fruit in. Ja? Ja, 2 stiks fruit per dag. Lees je dat erbij en ik of net? Ja, zeker. We hebben elke dag fruit eten en dan heb ik altijd wel fruit. Ja, want toen is de kleuterjuf. Hoe lang al? 38 jaar. Lekker eten uit de koelkast en zoen. En uit de vriezer? Ja, ik nog. Dan ben ik beneden. En dat van mijn baan. Ja, dan wist was er maar lang is. Kijk, ik doe de yoghurt man, hè. Ik haal even wat voor je op. Ik heb nog een verrassing voor je. Ta-da-da-da! Wat vind je ervan? Hey. Ja. Dan maar zo even zien. Hartstikke idee. Hè? Ja. Oh, nou, je. Banaan, boter, tomaten, augurken, vastgekruiden. Een recept. Kool, wast, hier, gehakt. Wietlof. De hele koelkast vol. Levermoedersvrouw een dikke tutelui. En bij een zoen horen en zoen eten. Ja. Protten willen, hoi. Right, ik heb nog wat voor jou. Oh,
Maar dat is zo voor. Doof onder het plankje lekker snijden. Een plankje van de moeder. Mooi certificaat van echtheid. En de molen er niet meer aan. Jazeker. Super! Nou, Mooi. bedankt hè. Alsjeblieft. Hoi. Doei, bedankt. Nou, dat weer leuk. Bij de molenaarsvrouw even niet in sieren. En volgens mij hebben de huisartsen het hier net zo druk. Want het was niks vrij per dag, dat giet hier wel op. En ja, nog iets dat je me nou de recepten, dan kun je wel, dat komt te rap. Zeur even op de side, ja. En ik heb het zelfs ik nog een keer maatje. En denk erom, als ik de oren keer aanbel je, iepen aan.